moest zitten. Hey, daar is die bal voor. Hey, welkom in de Gediek Dogget voor in Warp. Ik ben Ingrid. En ik ben Gerben. En wat jij weer uit het van? Wij hebben een hele protte. Wij hebben een hele protte item. We beginnen bij de praatjesmakers. Wat vind je van het Warp Gediek? We hebben natuurlijk hier van de vele talenten. En we hebben nog volle meer. We hebben wat, wie, waar, steen ik in de warm. We hebben muziek. We hebben de kammerstoel. En bij de draai is die bal maar in de O van de Gediek. Daar gaat het om. En Ingrid, waar stiest door Joert in Gediek? Nou, Suffert, wat een aparte vraag, want ik zie natuurlijk vlakbij daar. Maar ik snap het wel. Door vreugd die natuurlijk al waar staan wij in de Gediek. Wij staan jou in de Gediek. Wij hebben namelijk elke dag een vast item en dat is een foto uit de Gediek. En dat is een liedsitem, een lieddinkje wat op een foto zetten is. Nou, daar letten wij de foto van zien. Daar kun je ook mooie prijzen mee winnen. Dus ik liet jou even de foto zien en dan probeer ik even met de wien, probeer ik het even een beetje goed uit te zetten. Weet jou het antwoord? En dan hebben we een ondersteuning van de muziek. Weet jou het antwoord? Surf dan even naar www.ikdochtditvoormiendwarp.nl. Dus als jou het antwoord weten, wellicht heb je dan morgen, je kan een prachtige prijzen winnen. Stuur je antwoord in naar www.ikdochtditvoormiendwarp en wellicht ben je morgen de dijwinnaar. Dan gaan we nou terug naar uw talent. Ja, die hebben een heel soort hier in Gediek. Op alle handen gebied. Sport of orentalenten, neem het maar op. Maar Joert draait het om de sport. Zo zal dat deze week al wel vaker gebeuren. Maar Joert hebben Morgan Spruitenburg uit de Gediek en zij doet aan turnen. Een applaus. Welkom. Morgen, hoe is het erbij? Heeft er zin aan Joert? Ja, tuurlijk. Oké, hartstikke mooi. En ik kan wel zien, doe best vrij goed in turnen. Ja. Oké, en doe dat een beetje op landelijk niveau, begrijp ik? Ja, klopt. En hoe lang turnst al? Sinds ik 4 ben. Sinds die vierde al. Oh, oké, dus het zit er al goed in. En de best je begonnen in Garrediek, toch? Klopt. En hoe heet die club? Stormvloes. Ja, en waar ben je dan nou? Ik zit nu bij TSH Heerenveen. Oké, en moest dan ik heel vaak volle meer trainen of is dat net zo? Ja, ik moet wel veel trainen nu. Ja, en hoe volle? 20,5 uur. Wow, in de weekend? Ja, en in het weekend. Allemachtig, dat is een hele prodde. En wat is die doel was het eigenlijk nog wel eens een keer bereiken was? Olympische Spelen. Ja, dat hoopte ik al dat dat zo is. Hartstikke leuk. Dat komt van Semmerek, hè? Ik hoop die dan voor een jaar of 4 of 8, denk ik. Dus daar is een keer te zien. Hey, en wat is die favoriete onderdeel? Ja, heb ik eigenlijk niet. Oh, daar is gewoon overal goed in. Kijk maar zien. Ja, nou, ik ben benieuwd. Wij gaan nog even wat van de zien. Ik zou zeggen, morgen, let nog even wat zien. Applaus! Ja. Wow, het wordt steeds beter. Nog eentje? Hij is nog hier voor jullie pedal? Oké. Ja. Applaus geworden. Hartstikke mooi. Dankjewel Morgan alvast. En een soort succes in die verdere loopbaan, hè? Dankjewel. Oké, Morgan, dankjewel. Wij gaan terug naar het volgende onderdeel en dat is de kapster. Dus kapster, Hanny, het eentje in de kapperstoel. En Hanny, wie heeft Joert in de kapperstoel? Ik ga Joert buurvrouw Ruud in de kapperstoel. En ik stel je hier in, maar ik doe even je moed schaal. Maar wat zie je er prachtig uit. Prachtig. Ga je iets speciaals aan? Nou, ik heb alle kleren aan, omdat ik dus breidje en wij breiden dus een grote sokken voor de Nierstichting. Oké. En dat is ergens een uitgevende beroep, dat kent de meesten net meer, of ze willen het net meer.
Maar Nee. naast zakken doen wij nog veel meer. Wij handwerken dus met een groep dames. Je kent wel zien, daar in die ene hoeken, daar zitten dus alle gemoedsen van Heerenveen. En hier zit dus een trui van Heerenveen. Die Prachtig. verkeken wij dus alle jaren en dan gaat de winst naar de Nierstichting. Oké. En de laatste 2 jaar hebben wij dus 10.000 euro per jaar uitdragen gekend aan de Nierstichting. Zo, dat is een hele We protte. doen net alleen nog breidje, maar wij beduren dus huisgedoekjes en de naaie skelken en slapen en overal werd wij dus wat insjouwen en proberen wij dus wat uit te slaan. Prachtig. En wij vergeven dus 900 per zakken in het jaar. Zo, dat is een hele bult. Dat is een hele grote. Ja, en door jou dat ik een protte mij? Doe jou nog wat over breidje? Ik doe de hele administratie, dus ik kom eigenlijk net eens aan breidje down. Want ik moet dus zwaarder dat ik inschroef voor de braderie. Ik moet zwaarder dat die bemand wordt. En ik moet zien dat ik jen krijg en dat moet dan naar de vrouwelijke, want anders heeft hij geen jen om te breiden. Nee. Maar wij krijgen een protte jen en stofjes. Maar het zakkenjen, dat keek je bij, want dat moet van hele goede kwaliteit zijn. Ja. En ik ga inderdaad ook echt wel dat jou een beetje de motor van Nou, de Nierstichting maar winnen. toch een motor wijzen. Ja, dus, zeker. Maar toch een wijzen die alles een beetje runt. Want er komt nog wel wat bij kijken, ja? Dat is net zomaar even. Ben er een protte vrijwilligers dus bij? We hebben een stuk of 50 dames, wij hebben maar daar ben ik alle dames bij inbegrepen die een paar zakken en dier verkepen. Dus nou ja, dat is een hele groep en het is heel typisch, maar wij krijgen heel iets meer vrijwilligers. Oké, wat mooi. Dus iedereen is wel aardig enthousiast. Ja, zeker. Ja, En we ja. hebben een enkele dier hebben wij dus oudrekening doen en dat is nog toevallig toen het te jong werd. En dan komen wij erin en dan vissen wij, of dan hebben we de check bij ons. En dan weet net iemand hoe groot dat die check is, behalve ik dus. Ja. Dan moet dan iemand muskroeien. Ja, Nou, en dan is dat altijd hartstikke mooi jong. prachtig. Leuk. En dat hij hem hier in Gedik. En dat doen wij meer. Ik doe het krap aan 24 uur. Zo, dat is Ja, ook wij al- doen dat, we hebben die oudrekening doen bij Van Wijn. Eerst zien we dat bij de thuis, maar de groep wordt gisteren de brug, die kent dus net meer de had je wijn een in plak? de kamer. Nou, mevrouw Ruudje, ik zei jou het handje maar even opdouwen, want het Ja. ziet je prachtig. Ja, nou? Maak hem ongeveer op deze manier wel? Ja, Ja? prima. Ja. Volgens mij zit er een slittertje voor. Lukt het? Ja. Zo. Ja, dat is mooi, zo, Ruudje. Ziet er wel mooi uit. Ja, wat grappig dat we hier het Ruudje even in de stoel zien. En die ken ik natuurlijk al mijn hele leven. Ik als gedikster. Ik fietste vroeger op fietsje naar Squalata even bij haar langs, zodat ik naar Wurg weer. Want ik moest al drie kwartier of een kwartier lang naar Boeten, de dorp fietsen. En dan ging ik even bij haar aan om wat drinken en een koekje. Leuk dat zij hier in de stoel zit. Maar het volgende onderdeel, en dat is de film. Ingrid, waar wiest u hier? Wij staan nu bij het woonzorgcentrum De Nierde. Die heeft 4 sterren, man. Kist mij? Zal even zien wat je valt te beleven. De Nierte is een woonzorgcentrum waar 88 bewoners wonen hier. Wij bieden zorg aan de intern wonende bewoners, maar ook bieden we service aan het aanneemcomplex. En daarnaast hebben we een best wel belangrijke wijkfunctie, ook voor de bewoners hier in Gorredijk, die gebruik kunnen maken van het activiteitenaanbod hier in de Nierte. Hoeveel mensen wonen hier? Op dit moment we hebben mogelijk 88 bewoners. Oké, ja. En is er een mogelijkheid? Ja, soms staat een kamer een korte tijd leeg, maar dan wordt die weer gevuld. En op dit moment 88. helemaal. We hebben begrepen dat de Nierte een prijs won heeft. Ja, dat klopt. Daar zijn we ook heel erg trots op. De Niente heeft naast 250 verpleeg- en verzorgingshuizen, maar ook ziekenhuizen en GGZ-instellingen meegedaan aan een prijs, nominatie gastvrijheidszorg met sterren, die uitgereikt wordt aan locaties die goed scoren op ambiance, eten en drinken, beleid en kwaliteit van de zorg.
En naast de nummer 1 in Nederland heeft de gemeente als enige tweede 5 sterren. Wij blinken uit in gastvrijheid en dat zie je in de bejegening van onze medewerkers, maar ook de receptie. Iedereen moet zich hier welkom voelen. Nou, dat van die 4 sterren, dat zit me goed. Ja, dat weer de dijfilm. We binnen weer waarom hier op de wal in het mooie gebied. Dat hebben we het mooi waar net, we treffen het prachtig. En wat hebben we nou? We hebben nu de praatjemakers. Ben is onderdeel nou, dat vinden we altijd erg leuk. We hebben Joert draaien Ben van de legere squallen, de Tjerne, uit het gebied. Jongens, zeg maar even, wie ben je? Du bist? Sam. Sam. Ik ben Natasja. Tasja, ga ik jet. Tijn. En Tijn, oké. Nou, jongens, ik ga je even vragen over een voorwerp. De vrouw van het museum, die let u nou een voorwerpje. Jelma Steenwijk van uw museum uit de Gediek, van de oudheidkamer uit de Gediek, die let je een voorwerpje en zeg maar eens even, wat zou dit wezen? Maakt je er wat van? Mooi. Oh, best wel mooi. Ja, maar bedenk het, wat zou je ermee kennen? Wat in doen? Maakt je wel even hier, maakt je misschien? Kijk je er maar even in. Dingen. Ja, oh dat ding, dat klopt ja. Daar komt het uit het museum. Wat zou je ermee kennen? Misschien kan je daarop krijgen. Ja, dat zou ik best kennen. En zit er een krietje bij of best hoe met schroeven denkst? Hier denk ik. Ja, en wat denkst je? Pak het maar eens even wat beter. Ik denk, ja, daar zit een krijtje in. En wat zou hier dan in zitten? Zie eens even. Wij zoeken de broeken. In je huis of ergens anders. Wat denk je bij de broeken? Ik krijg hem niet open. Nee, zal ik eens proberen? En wat denk je dat je de broeken? Of met sporten of zo? Of op squallen misschien? Denk het? Of op squallen misschien, ja, dat zou ik best kennen. En probeer eens een krietje dan. Zie eens even, zo, ik schreeuwen wel. Nou, en bedenk eens een naam van dit iets. Krijtbord, en wat denk je? Hoe zou je dit nemen? Ook een krijtbord. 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 Ja, dat zou ik hebben, ja. Maar mevrouw van het museum, wat is het? Ja, zal ik jullie eens even vertellen. Zal ik hem eerst eens even helemaal dicht doen? Zo. Heb je wel gekeken wat hierop staat? Wat zou het zijn? Kijk, eruit. Zo. Nee. Kijk, dan valt hij eruit. Ik zal hem gelijk erin. Weet je wat het is? Nee, maar... Nou, het is een schooltas. Oh, Nou, een heel schooltas. voorzichtig vasthouden. Maar het is een schooltas. Dit noem je, jullie zeiden een krijtbord. Nee, het heet een lei. En hier zitten geen krijtjes in, maar dat heet griffel. En daar kun je mee schrijven. En hier zit een sponsje, maar dat zit heel strak. Daar Oké, komt de school. een schooltas, dat weer dus het onderdeel. Maar Dat- zal je nog eens wat vertellen? Zo'n schooltas is wel heel onhandig. Hè? Je hebt nou tegenwoordig gewoon rugzakken. Weet je waarom deze nou zo hard is? Nou kijk, vroeger hadden niet alle kindertjes een bankje. Er waren heel veel kindertjes. Er waren soms 70 kindertjes in de klas. En dan waren er maar 30 bankjes en stoeltjes. En dan moesten ze toch schrijven. En dan hielden ze hem zo. Iets. Oké. En dan konden ze daar een lijntje Ja, op doen. zo, dan konden ze en dat dan konden ze zo schrijven. Oké, nou, mevrouw van het museum, jullie bedankt, Jelma. Oké. Oké, bedankt en ontmoet. En de praatjemakers, ik bedankt. En een applaus voor de praatjemakers. En dan gaan we nou terug naar uw volgende onderdeel. En dat is een hobby. En wat voor bijzondere hobby hebben jullie, denk ik? Nou, ik heb heel veel, maar dat maakt het niet uit.
Jo? Ik ben Johan Beneljer uit de Gediekwei en geboren, gedogen Gediekster. En wat een prachtig apparaat heb je bij je. Of zit je op? Ga stellen. Ja, ik ben even een eindje aan het rijden en ik rijd hier heel vaak op. Ik ben verzamelaar van motorfietsen. En dit is een motor, dit is een Indian Scout van 1921 496 kubieke centimeter. Een V-twin makker in Amerika. En het bijzondere van deze motor is dat hij terug mijn heid vroeger inruilen is op een stofzuiger. Die Nijmeesken die hier in een nijbouwkamer te wijden. En die meesten die wennen vroeger in het huis werd Zwieringen letters in winkel hier. Oh, heet nee hoor. En de eigenaar, dat wie meester Vos en die wie hoofd der school van de Ter Wispel en jeder in Langswegen. En toen hij erheen ging, dus toen had hij die motor gekregen. Nou, en ik heb me van hij weer oor gekregen. En dat gaat er verder, hoop ik. En hoe lang heb je hem nou in totaal al? Hij had hem ruilen toen in 1958. Oh, machtig. En toen zei je er ik al sa uit of net? Hij is inmiddels 2 keer gerestaureerd. Eerst weer het wat een subiere restauratie, maar in hier of Singelien hebben we hem grandioos goed aanpakt. En nu is het een plaatje, zou ik maar zeggen, uniek machientje. Nou, hij ziet er zeker uniek uit. Ik wil je heel graag bedanken voor jouw tijd en voor dit mij eens te delen. Mooi zo. Dan gaan we nou terug bij het volgende onderwerp. Maar wacht je nog even dat het... Nou, hij start dus ik krijg nou, dat is wel hartstikke mooi. En wij gaan terug naar het volgende onderwerp. En dan heb wat de meisje in mijn wetter, heb ik begrepen. Ja, dat klopt. Dat klopt. En Het is, ik wou iets bij ISIS, maar ja, dat klopt. ik heb geen idee. Ja, dus is het in de buurt. Dat Gerben, klopt helemaal. vertel. Oké, wij zijn hier natuurlijk aan het wetter in de Gediek. En de turfroute, daar is niet de Gediek te bekend om. En toen hebben wij nog zo'n geweldige sportieve club in Gediek die het betocht heeft van nou, dat gaan wij hier dus even, deze week eens even zwemmen lezen. En daar vonden wij natuurlijk een hartstikke leuk idee. Dus zwemclub ISIS, van harte welkom dat je hem hier binnen. Waar bist u? Ik ben Jan van Renners van Zwemclub ISIS. En wij als doel hebben wij dat de turfroute gaan zwemmen. Wat een geweldig idee. En je dat helemaal redden? Helemaal rondje ons aan de Hamelskeer zat? Ik hoop het al. Dus, we doen het best natuurlijk. Maar het is dan ook een heel eind. En we zwemmen in een estafettevorm. Dus dat valt het eigenlijk nog een beetje daar. Oké. En heb je hem genoeg brandstof mee van onderwijs? Ik hoop het al, ja. We staan op weer onderwijs. Dus ik hoop wel dat we genoeg gaan. Dus, Oké, nou mag maar eens in bellen. Nou, ik zou zeggen van springen gauw in. Ja, goed. Nou, we hebben nog wel contact onderwijs. Dus dan Jess wel even waar we zitten en hoe we wat. Ja. Best, dankjewel. Nou, ik hoop dat we zaterdag weer uit het wettervisje leven wel. We zullen eens even zien hoe dat gaat. Daar gaan ze. Ja, daar gaan ze al. Zullen we eens even. Goed beginnen. Hier voor hier. Dat past samen in het koude wetter. Dat is een geweldig. Het is een aardigheid. Zeg jou er niks op. Kom maar jongens, al hier erin. Huppakee. En daar gaat de laatste. En dan wordt een drukkie. Ja jongens, al hier tegelijk. Huppakee. En springen maar in. Ja. En jongens, ontzettend. Applaus voor ISIS. Oké. Dit hier. We gaan naar de muziek. Ingrid. Nu gaat met de muziek. Ik sting in eerst Arjen. Welkom. Vertel eens wat doe je zelf? Nou, dankjewel Ingrid. Ik ben Arjen Baakman, ik ben pianist-zanger van beroep. En ik ga hier in Gediek ooit op een muziekschool zitten en lees in de muzikale Viatos. En ik ga naast een leuk festje spelen. Mooi zo. Ik wist wat ik nou krijg, Jelle, dat is nog helemaal geen notenlezen. Klopt dat wel? Ja, ik moet bekennen dat het echt wier is. Ik ken echt geen noten lezen. Ze had nu wel proberen te leren. Is dat hardleers of zo? Ik ben wat dat betreft heel hardleers, ja dat klopt. Ja. Maar doe kerst het nog wel leren, toch? Of hoe doe je dat nou? Want ik vind het wel heel knap. Nou, ik doe eigenlijk alles op gehoor. En ik ben wel heel jaloers op mensen die noten lezen kennen. En die ben waarschijnlijk wel jaloers op mensen die een heel muzikaal gehoor hebben. Dus zo ben ik wel heel blij met elkaar. Ja, ja. En als het leuk klinkt, dat jaren we dadelijk. Wat is er voor u spelen? Ik in een Hollands festje spelen, Groot Hart van de Dijk. Nou, hele grote succes. Arjen. Dokter, kunt u even komen? Breng uw beste medicijn.
heb er nu al jaren last van. Ook al doet het niet echt pijn. Maar ik val voor alle vrouwen hier aan de wal. Het is te veel om van te houden, zegt dokter. Ik heb een spoedgeval. Ik heb een groot hart. Dit hart is zo groot. Ik word opgenomen. Dit hart is zo groot. Neem een ochtend als vanochtend. Vroeg op en de zon die scheen. Op de rand loop ik naar buiten. Ik zie een meisje en ik denk alleen. Ik dacht dat ze naar me lachte. Maar opeens was ik naartoe. Maar die vond was een vriend. Ik zeg dokter, komt u vlug. Ik heb een groot hart. Dit hart is zo groot. Word nog een dood. Dit hart is zo groot. Dokter, straks is het weer lente. Als u begrijpt wat ik bedoel, al het moois van uw wegen. En opeens krijg ik dat gevoel of iemand daags onder een auto. Ik stoot dagelijks 5 keer mijn kont. Dat is te veel om van te houden. Zeg dokter, weet u daar iets op? Ik ben een groot hart. Dit hart is zo groot. Ik word op mijn dood. Dit hart is zo groot. Ik heb een groot hart. Dit hart is zo groot. Ik word op mijn dood. Dit hart is zo groot. Ik heb een groot hart. Zo, dames en heren, nou, wie dat een strakke show of net? Te geweldig wat ze hier hebben, hè? Super deluxe, het zit er al hier op. En wij treffen hem morgen graag weer om jou 4 uur weer live uitsturing, 12 van Dogger van dit wat. Dank voor je komst en graag ontmoeten.